Goeiedag dames en heren, Jos en Pierre met weer het nieuwtjes, iedere week op dit kanaal. En vandaag even het heel bijzonders, Pierre. Oh ja? Ja, we hebben het heel bijzonders. Best een kieken. Ja, dat is een logo. Oh, we hebben het heel bijzonders, dames en heren, want we zijn hier langs de Maas. En de Maas destijds door de... Is dat de Maas? Dat is de Maas. Die is toch veel deper normaal, Jos? Nee, maar dat kan, Pierre, het heeft heel weinig geregend de afgelopen tijd. En dan kent ze hier, kent ze op plaatsen, kent ze overlopen. En er is een Belse zakenman, die is er ingesprongen. Och, is dat verzopen? Nee. Daar is toch ingesprongen voor het gat van te maken, voor dat er gewoon aan de het opgericht. Een slumme baas. Daar de bedrijf opgericht en dat is het zogenaamde bedrijf dat deed kloortlopen. Kloortlopen? Dat is juist wie in het waddengebied daarboven in Nederland, daar steekt het water ook dikker leeg. En dan gaan ze wat lopen en de Belsen denken wat ze door kennen, kennen we ook hier gewoon kloortlopen. In de Maas? In de Maas, ja. Wie geeft dat? Gewoon de schoen, de zakken uit, de boog oprollen, hup, en achter hem aan, want hij loopt dan veurig en dan lijkt hij goed wie ze moest lopen. Ja. En dan, oh, de kumper is aan, Pierre. Kijk de kumper. Goedemiddag. Jean-Claude de Nooijer. Ah wel, chic. Ja. En ik ben Jos en dat is Pierre. Hallo. Ja. Zeg, ik heb gelezen dat je hier een bedrijf hebt opgericht voor het zogenaamde klootlopen. Oh ja. Ja. Is dat zo? Heb ik gelezen, ja. Ja, dat klopt, hè. Ja. Dat klopt, hè. Ja. Ik denk dat moet op inspelen, hè. Ja. Op de Lage Maas, ja, hè. Ja. Oh, dat is alleen bij de Lage Maas, is ja, dat? Ja, bij alleen de Hoge Maas gaat het niet, hè. Hoeveel dat net? Nou, het gaat om net bij Nederland is dat watlopen en hier is dat klootlopen. Ja, ja. Ja, dat en snap het klootlopen ik. Kan alleen maar als er kan overwaden. Oké, okay. Ja. Want ja. Het is de bedoeling als je overloopt dat die gekloten die lat worden. Hè. Oh, zo. Ja, dat ja. Is het hele spel van het klootlopen. Oké, okay, ja. De en meisjes kunnen niet meedoen, hè? Nee. Nee, die hebben geen kloten, hè? Hoe lang besteedt het bedrijf al? Heb je ook nog veel klanten? Juist. Wat juist? Bestaat pas juist. Vanaf vandaag. Oh, vanaf vandaag. Vanaf vandaag. Oh, vanaf vandaag. En ik hoef dus niet te vragen wie voor klanten dat je al hebt. Ah nee, nou. Je bent de eerste, hè. Ja, maar je gewoon het water niet in. Oh wel, waarom niet? Ja, dan krijg je de ganse natte voet van. Dat is net de bedoeling, hè. Ja, nee, de voeten en de knieën moeten nat worden, hè. Maar de kloten mogen niet nat worden. Nee, maar ik kom... Ik dat kom... is het hele spel, hè. Ja, ik snap het. Maar ik kom eigenlijk alleen maar voor reclame te maken voor u. Dat je een hoop gassen krijgt. Want dat wordt die... Dat wordt die oh, in dat gans, loopt storm, in gans Nederlands Limburg. Wat dat doet gezonde. Oh! Ja, dus het zou heel handig zijn als je een e-mailadres hebt. Wie? Een e-mailadres. Wat is dat? Een adres voor op te mailen. Heb je net? Nee, ik heb wel bakpoeder, maar geen mail, hè. En er moest een internetpagina moest hebben. Er moest toch reclame kunnen maken dat zoveel klanten krijgen. Doe je in de Belgische Gazette. In de gezet. En ja, als dat ik anders wil, dan komt het in de wegwijzer, hè. In de wegwijzer. Ja. Ja, ja. Ja, dat of in de Limburg, hè? Ja, ja. Nee, maar dat moest ook eigenlijk... Zo'n grote plakaten, hè? Klootlopen aan de Maas. Ja, maar dat hè? Is wel heel erg duur. Ze moesten adverteren en via internet. Wat dachten wat dat klootlopen kost, hè? Ja, duur. Ja. Oh, nee, maar ja. Via internet hebben ze veel groter bereik en het is goedkoper. Ja, ja, het zal gewoon, best wel. Gewoon een internetsite, www.loopnodekloten. Ja. .be. Dat is een goeie. www.loopnodekloten.be. Ja, zet voor even onder een beeld ook, dames en heren, voor uw toes. www.loopnodekloten.be. Yes. Yes. Nee, dat was Engels. Oh, dat was Engels. Yes. Ja, ja, ja. Loop naar de kloot, dat is een goeie. Ja. Ja. Je zegt bedankt. Goed. Bedankt voor uw reclame. Goed, oké. Okay. En doen ze allemaal de groeten in Bals? Dat zal we doen. Ja, oké. Okay. Zal vandaag niet lukken allemaal, hè. Oké. Mooi, hè. Oké, ja. Hoi, Bedankt, hè. Hoi. Beste, hè. Ik kom met heuvel steken. Ja, hoi, hè. Waarom, Jos, ja? Waarom dat ik in de kloot lopen? Waarom dat het kloot lopen net? Ja. Pierre, daar is ook de spreuk van deze week op gebaseerd, oh, dames ja? En heren. Ja, met een blote voet door de Maas lopen, dat is kloten. Want dat is de geuvel al de tienen aan het storten. Dit wordt weer. Tot de volgende keer.
gewoon dat nog ook een zoonje was met dat veldje. Nee. Weet ze wat het nadeel is, Pierre? Ja. Dat is ze verrekte na te veut van. Ach! Ja. Ik wist dat het wel. Maar kieken naar de Maas is ook al zo. De meisjes kunnen niet meedoen, hè? Nee, die begin kloten, hè? Vandaag de camera stond uit. Doe ik even gedaan. Ik zie als je een e-mailadres hebt. Wie? Een e-mailadres. Wat is dat? Een adres voor op de mailen. Heb je net? Nee, ik heb al bakpoeder, maar geen mail, hè? Jawel, zo van de wit moet zijn, hoe lachen we mee?